Meer dan 40 ondernemers kwamen jood om de onderzoeksresultaten te jaren. Jongeren binnen eerst enthousiast over watersport rond een Ierestolven. Daarna verdwijnt het haast helemaal. Het gedrag is bot voor oren. Vroeger ging je gewoon 6 weken met een boot op vakantie. En dan zat je de hele vakantie in Friesland. We waren ook op het water en dat werd minder. En op een gegeven moment gaan ze een week. Want je kan ook nog een weekje naar wintersport. En je kan een weekje naar de Middellandse Zee of naar Frankrijk. En je moet dit en dit en dit. Vakanties binnen Quatterwudden en de concurrentie van Boeteloos watersportplakken met een soort zinnen is groot. En jongeren missen hier uitgangsgelegenheden. Vanzelfs worden jongeren belutsen bij het vinden van oplossings. Wat de Sneek werd heel veel genoemd en de Schelling. Maar voor de rest blijft het een beetje cool. Het is zo van ja, dat willen we en dat mist een beetje. Ja. Dus dat is wat over het algemeen wat ons een beetje overkwam van dat mist. Ja. Dus wat zou er op die plekken dan moeten komen? Meer uitgaansgelegenheden of zo? Ja, dat denk ik wel. Maar ook vooral dat de jongeren weten dat het er is. Ja. Want naar mijn mening is het er wel, maar weten ze het dan ook niet goed genoeg. Ondernemers hebben het brainstormen om de sterkste punten van Friesland te benemen en daarop in te zetten. Maar wat kan bij de provincie doen? Ondernemers moeten natuurlijk een aanbod aanstemmen op datgene wat jeugd vreegt. Het kan zo wezen dat in de regeljaren bijvoorbeeld, dat in het waai zit, dat de oerheid, de gemeente of de provincie in de regeljaren wat meer rond te gaan of wat aanpassen moet. Of dat wij richting promotie sturen moeten op een bepaalde richting. Nou, dat zijn dingen die wij doen kunnen. En wat moeten ondernemers doen? Ondernemers die moeten dan inspelen op dat sepgedrag van jongeren. Die dus eigenlijk allemaal kwartvakanties hebben. Avontuur willen, die eigenlijk feesten willen, blijkt al. Dan moet je dus de producten erop afstemmen. Dan moet je dus dat bieden wat jeugd vreegt. En dat gebeurt ook op een aantal plekken. Maar in Friesland is dat nog heel mondjesmaat. Als jongeren boppen de tolven net enthousiast worden van watersport, komen ze echt net waarom als ze zelfs bij hen haar. Dus moet er nou wat in worden, anders dan gaat het achteruit met de sector.